De lente is in aantocht, het weer is lekker, wij gaan op zoek naar de lentekriebels in Rotterdam. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. De lente met u. Ik word er blij van. Ik ga zo dadelijk naar een buurvrouw van me, die trouwens ook al die stepjes aan die kinderen heeft gegeven. Die buurvrouw die zit op een eilandje, op de Achterbergse voorplas of zoiets, en daar ga ik lekker in de zon zitten. Lekker. De lente betekent voor mij eigenlijk niet zo heel veel. Ja, het betekent voor mij eigenlijk gewoon alleen dat de zomer eraan komt en dat het dus gewoon lekker weer wordt. En wat doet het met je? Het maakt me wel blij eigenlijk, want normaal is het wel erg koud en het wordt steeds warmer. Wat doet het lenteweer met u? Heel veel. Wat dan? Nou ja, dan zit ik buiten gewoon. Ja? De hele winter gesloten in en nou is de hele winter, de hele lente buiten en is het mooi weer. Wordt u er vrolijker van? Heel erg, Ja? erg vrolijk. En merkt u dat ook bij de mensen om u heen? Ja, niet veel. Sommigen houden van een beetje koud weer, maar ik niet. U niet? Nee. Vous asseoir à ma table, il fait si froid dehors, ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur, et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Ja, wat doet lente weer met mij? Het geeft je kriebels, het is gezellig. Mensen die worden steeds socialer met elkaar. Zie je ook dat mensen meer bij elkaar gaan zitten, zonnetje schijnt. En natuurlijk speelt lente ook een grote rol met de liefde. Ja, dat zeker. Leg eens uit. Oh god! Ja, met wat mooiere kleding aan, toch? Ja, dat wel. Strandwandelingen. Ja, juist, ja, strandwandelingen en wat drinken op het terrasje. En dan ga je vanzelf weer gevoelens hebben. In de winter dan denk je... Nou, ik heb echt geen zin om naar buiten gewoon te gaan. lekker bed en zo. Ja, daar heb ik echt geen zin. Gaan we meer afspreken en dan ga je weer in de zon zitten, terrasje, lekker wijntje erbij. En ja, wat gaan we doen? Ja, cocktailtje, weet je. In de winter ga je lekker jasje aan, school thuis, dan ga je nergens heen. Dat vind ik. Ja, lente is lekker weer en dat is het gewoon. Heerlijk hè, Leon? Weer nieuwe kleren, lekker shoppen. Ja! Uitgaan in de lente vind ik en zomer vind ik toch wel wat leuker. Ja, meer mooie kleding. En je krijgt ook veel meer andere feesten. Ja, dat wel. We hebben al de sneeuw al gehad. Dus, je kan eens een normaal sigaretje opsteken, want dan moet je je handschoenen uitdoen en dan moet je dit doen en dan nee, nou. Lente beter, een beetje, ja, toch? Zonder handschoenen. Ja. Zie wat je mag spreken. Ja, ik heb er niets meer aan toe te voegen eigenlijk. We lopen al helemaal lekker. Helemaal vrolijk, niemand gestrest, iedereen helemaal blij. Maakt niet uit. Geen school, vrij is vrij. Geniet van de lente, tot de volgende keer.